Het gekris van kristalglas. Tegen marmer echoede door de gangen van het koninklijk paleis van Brussel als een scherpe knal in de verstikkende stilte van een marktnacht in 9. Het was het derde cognacglas dat prins Leopold, erfgenaam van de Belgische troon, tegen de muur van zijn privékantoor gooide, terwijl hij in zijn trillende handen een brief met het koninklijke zegel van Duitsland vasthield. Het papier, verkeeld door het zwakke kaarslicht, onthulde woorden die niet alleen zijn leven zouden vernietigen, maar voor altijd de fundamenten van de Europese monarchie zouden doen wankelen. Buiten sloeg de Belgische regen meedogenloos tegen de gotische ramen, alsof de natuur zelf de storm voelde aankomen, die op het punt stond een van de meest veelbelovende erfgenamen van Europa te verzwelgen. Slechts 3 jaar eerder wandelde Leopold Clemens Philips Joris Victor van België door de kodenzalen van Versailles als een god onder stervelingen. Lang, elegant, met zijn doordringende blauwe ogen en perfect verzorgde baard, belichaamde hij alles wat de Europese aristocratie van een toekomstige vorst verwachtte. Op 20-jarige leeftijd was hij niet alleen de trots van zijn vader, de gevreesde koning Leopold II, maar ook een van de meest gerespecteerde figuren in de diplomatieke kringen van het continent. Hij sprak 6 talen vloeiend, beheerste de subtiliteiten van de internationale politiek en bezat een verfijnde muzikale cultuur die zelfs de meest veelezende critici in de Parijse salons imponeerde. België in 90 beleefde zijn hoogtepunt onder het bewind van zijn vader. Congo had het kleine koninkrijk getransformeerd tot een economische macht en Leopold de zoon werd gezien als de perfecte erfgenaam om dit gouden tijdperk te consolideren. Getrouwd met aartshertogin Maria Henrietta van Oostenrijk sinds 1986 leek hij aan alle eisen van een voorbeeldig koninklijk leven te voldoen. Aan het hof fluisterde men over zijn toewijding aan zijn plichten, zijn imposante aanwezigheid op staatsgelegenheden en zijn vermogen om te navigeren door de complexe politieke allianties die Europa in een precaire vrede hielden. Maar er was iets dat slechts weinigen over de Belgische prins wisten, een geheime passie, die ogenschijnlijk onschuldig begon tijdens een verblijf in Bayreuth in de herfst van. Leopold was door zijn vader gestuurd om de koninklijke familie te vertegenwoordigen op het Wagner-festival, een routineuze diplomatieke missie die de eerste stap naar de afgrond zou worden. Daar hoorde hij voor het eerst de stem van Matteo Ernesto Conti, een 40-jarige Italiaanse tenor. Die Lohengrin zong met een intensiteit die de ziel van de toeschouwers leek te scheuren. Conti was niet alleen een uitzonderlijke zanger, hij was een man van verontrustende schoonheid, met golvend zwart haar dat contrasteerde met zijn mediterrane huid en donkere ogen die eeuwenoude geheimen leken te bewaren. Geboren in een bescheiden Napolitaans gezin, had hij de Europese theaters veroverd, niet alleen door zijn krachtige stem, maar ook door een magnetische aanwezigheid die elke uitvoering tot een bijna mystieke ervaring maakte. De critici spraken over zijn vermogen om het goddelijke door middel van muziek aan te raken, en de dames van de haute société streden om zijn aandacht in de salons na de voorstelling. De ontmoeting tussen de prins en de tenor vond plaats achter de schermen van het Festspielhaus op een bijzonder koude oktoberavond. Leopold was gekomen om de artiesten te begroeten, zoals het protocol voorschreef, maar toen hun ogen elkaar kruisten, brak er iets ondefinieerbaar binnen hem. Latere getuigen zouden dat moment als elektrisch beschrijven. De prins, normaal zo beheerst, raakte zichtbaar van streek en mompelde een paar beleefdheidswoorden voordat hij abrupt wegliep. Die nacht kon Leopold niet slapen. Hij liep door de tuinen van het hotel, rookte sigaret na sigaret en probeerde de vreemde opwinding te begrijpen die hem overmeesterd had.
De daaropvolgende ontmoetingen werden zorgvuldig georchestreerd. Leopold begon systematisch alle uitvoeringen van Conti bij te wonen, altijd met officiële excuses, steun aan de kunsten, culturele diplomatie, vertegenwoordiging van de kroon. Langzaam ontwikkelde zich een ogenschijnlijk onschuldige vriendschap tussen de twee mannen. Intieme dieners in discrete restaurants, wandelingen door afgelegen parken, lange gesprekken over muziek en filosofie. Conti, gefascineerd door de geleerdheid en verfijning van de prins, beantwoordde met een interesse die veel verder ging dan de gewone beleefdheid jegens het koningshuis. De correspondentie tussen hen, jaren later ontdekt in een geheime kist in het paleis, zou de geleidelijke evolutie van een vriendschap naar iets veel gevaarlijkers onthullen. De eerste brieven waren formeel, met discussies over technische aspecten van de opera en artistieke kwesties. Maar in december 1970 veranderde de toon drastisch. Mijn dierbare Matteo, schreef Leopold in een brief gedateerd, 50 december, de dagen zonder uw aanwezigheid lijken jaren, en de nachten zijn een kwelling van eenzaamheid die alleen uw stem kan verzachten. Ik vrees dat deze passie voor muziek zich ontwikkelt tot iets veel gevaarlijkers voor een man in mijn positie. Het antwoord van Conti, geschreven in een elegante en gepassioneerde handschrift, was nog veelzeggender hoogheid, als het een zonde is om schoonheid te beminnen, waar ze zich ook voordoet. Dan ben ik de grootste van alle zondaars. Uw aanwezigheid verlicht mijn bestaan, als de zon de ochtend verlicht, en elke scheiding is een kleine dood, die alleen een wederopstanding vindt in onze volgende ontmoeting. Gedurende het hele jaar onderhielden de twee mannen een relatie die alle conventies van die tijd tartte. Leopold ging zover dat hij valse identiteiten creëerde om Conti in verre steden te ontmoeten, altijd vergezeld van slechts één trouwe bediende, Henry Dubois, die een stille getuige zou worden van de meest intieme momenten van het schandaal. In zijn na de dood gepubliceerde memoires in 1960 beschreef Dubois scènes van een verontrustende tederheid. De Belgische prins, erfgenaam van een koloniaal rijk, huilend in de armen van de Napolitaanse zanger na een bijzonder aangrijpende uitvoering van La Traviata. Het eerste teken dat de situatie uit de hand liep, deed zich voor in februari. Niemand toen baron de Herlage en vertrouwde raadgever van de koning vreemd gedrag bij de kroonprins meldde. Leopold had 3 belangrijke officiële afspraken afgezegd wegens plotselinge ongesteldheid, steeds op dezelfde data waarop Conti optredens had in nabijgelegen steden. Nog zorgwekkender was zijn emotionele toestand. De bedienden van het paleis fluisterden over slapeloze nachten, gebrek aan eetlust en een diepe melancholie die hem van binnenuit leek te verteren. Aartshertogin Maria Henriette, zijn echtgenote, was waarschijnlijk de eerste die de ware omvang van het probleem besefte. In een vertrouwelijke brief aan haar zus, aartshertogin Gisela van Oostenrijk, schreef ze: Leopold is een vreemde voor me geworden. Hij brengt uren door met naar buiten kijken als een verloren man, en wanneer ik met hem praat, zijn ogen altijd afwezig, alsof hij iets ziet wat ik nooit zal kunnen bereiken. Ik vrees dat een vreselijke kracht zich van zijn ziel heeft meester gemaakt. De situatie bereikte een kritiekpunt in de zomer van 1960 tijdens het Salzburg Festival. Leopold had erop aangedrongen het evenement bij te wonen, daarbij verwijzend naar het culturele belang van de koninklijke aanwezigheid. In werkelijkheid stond Conti gepland om de hoofdrol te zingen in Don Giovanni, en de prins kon het niet verdragen om weg te blijven. Tijdens dit festival werden de eerste publieke tekenen van de verboden relatie waargenomen.
Graaf de Merode, aanwezig op het festival, als vertegenwoordiger van het Franse Hof, beschreef in zijn dagboek een scène die hij in Hotel Imperial had gezien. Ik zag Prins Leopold door de tuinen wandelen in gezelschap van de Italiaanse tenor, en de intimiteit tussen hen was zo duidelijk dat ik me al ongemakkelijk voelde bij het alleen maar observeren ervan. Ze liepen heel dicht bij elkaar, fluisterden zachtjes, en op een gegeven moment zag ik de zanger de arm van de prins aanraken, op een manier die nooit gepast zou zijn, tussen een onderdaan en een lid van de koninklijke familie. Nog verontrustender was het besef dat de prins niet alleen dergelijke vertrouwelijkheid toestond, maar er ook naar leek te verlangen. Diezelfde week vond het incident plaats dat het lot van beiden zou bezegelen. Tijdens een receptie in Paleis Mirabel verdwenen Leopold en Conti tegelijkertijd, voor meer dan 2 uur. Toen ze terugkeerden, was de prins zichtbaar van streek, zijn handen trilden, zijn ogen waren rood en zijn kleding was lichtjes verwrongen. Conti daarentegen leek stralend, met een glans in zijn ogen die niet onopgemerkt bleef door de aanwezige dames van de hogere kringen. Vanaf dat moment begonnen de geruchten zich als een stille epidemie te verspreiden door de Europese aristocratische kringen. Gecodeerde brieven circuleerden tussen de hoven, gefluister achter versierde waaieren weerklonk door de zalen, en diplomaten begonnen zorgen te melden over de stabiliteit van de Belgische opvolging. Keizer Wilhelm C. zelf, in een vertrouwelijke correspondentie met koning Edward VIII van Engeland, vermeldde dat hij verontrustende verhalen over het gedrag van de Belgische erfgenaam had gehoord, die indien waar en ongekend schandaal in Europa zouden kunnen veroorzaken. Leopold C., de gevreesde koning-bouwer van België, bleef deze geruchten niet lang onbekend. In de herfst van 1906 riep hij zijn zoon op voor een privégesprek dat 3 uur zou duren, en waarvan de exacte inhoud nooit werd onthuld. Getuigen melden dat er geschreeuw uit het koninklijk kantoor kwam, gevolgd door een lange zware stilte. Toen Leopold Jorner de kamer verliet, was zijn gezicht wit als marmer, en liep hij als een man die in 1 middag tientallen jaren ouder was geworden. Wat de koning had ontdekt, was veel erger dan hij had kunnen vermoeden. Zijn spionnen bevestigden niet alleen de relatie tussen de prins en de zanger, maar onderschepten ook correspondentie die ontsnappingsplannen onthulde. In een bijzonder compromettante brief, gedateerd september 1906, schreef Leopold aan Conti: mijn geliefde, ik kan deze dubbele levenswezen niet langer verdragen. Elke dag dat ik doe alsof ik iets ben wat ik niet ben, is een verraad aan mijn eigen ziel. Ik droom van de dag dat we onze waarheid openlijk kunnen leven, ver weg van de veroordelende blikken en de verstikkende conventies van deze huichelachtige samenleving. Het antwoord van Conti was nog opvallender: mijn leven, als jij de moed hebt om alles op te geven voor de liefde, dan heb ik de moed om de hele wereld aan jouw zijde te trotseren. Er zijn plaatsen in deze wijde wereld waar 2 mannen die van elkaar houden in vrede kunnen leven, ver weg van de vooroordelen en de kronen die de menselijke ziel gevangen houden. In de volgende maanden probeerde Leopold C. wanhopig de situatie te beheersen. Eerst bood hij Conti een aanzienlijke fortuin aan om permanent naar Amerika te verhuizen en de prins nooit meer te contacteren. De zanger weigerde waardig, in een brief die beroemd zou worden: Uw majesteit kan veel dingen kopen met uw goud, maar u kunt het hart van een man niet kopen, nog een ware liefde vernietigen. Vervolgens probeerde de koning een kunsttournee voor Conti te regelen,
die hem minstens 2 jaar bezig zou houden en weg van Europa zou houden. Opnieuw weigerde de tenor, dit keer op een meer nadrukkelijke manier. Ik zing liever op straat in Napels dan een gunst te aanvaarden die me scheidt van degen van wie ik hou. Toen nam Leopold in drastische beslissing, als hij de twee niet kon scheiden door middel van omkoping of manipulatie, zou hij zijn macht en invloed gebruiken om Conti's carrière te vernietigen. In een reeks vertrouwelijke brieven aan de belangrijkste theaterondernemers van Europa maakte de Belgische koning duidelijk dat iedereen of elke instelling die de Napolitaanse tenor in dienst zou nemen, als vijand van de Belgische belangen zou worden beschouwd. Het effect was verwoestend. Binnen enkele weken zag Conti al zijn contracten geannuleerd, zijn impresario's trokken zich terug en de deuren van de belangrijkste Europa's theaters sloten zich voor hem. De muziekkritiek, altijd afhankelijk van koninklijke sponsoring, begon strenge kritieken te publiceren over zijn laatste optredens, waarbij zijn zangtechniek en emotionele stabiliteit werden bevraagd. Het was een systematische campagne van professionele vernietiging, georchestreerd met de militaire precisie die kenmerkend was voor Leopold. Maar de koning had de diepte van het gevoel tussen zijn zoon en de zanger onderschat. Van zich af te keren, zag Leopold junior in de achtervolging van Conti in bevestiging dat zijn liefde echt was en elke opoffering waard. In december 1990 nam hij een beslissing die Europa zou keren. Hij zou in het geheim afstand doen van al zijn ervrechten en met Conti naar Amerika vluchten. Als je deze ongelooflijke geschiedenis volgt en andere koninklijke schandalen die Europa opschudden wilt ontdekken, vergeet dan niet je te abonneren op het kanaal en het belletje voor meldingen aan te zetten. Deze fascinerende historische verhalen zijn het resultaat van grondig onderzoek in geheime archieven en privécorrespondentie die zelden aan het licht komen, en je wilt er geen één missen. Je abonnement helpt ons om deze buitengewone verhalen te blijven brengen, die de meest menselijke en controversiële kant van het Europa's koningshuis onthullen. De voorbereidingen voor de vlucht waren minutieus en wanhopig. Leopold verkocht stiekem verschillende persoonlijke eigendommen, zette familiejuwelen om in contant geld en opende bankrekeningen in New York onder valse namen. Henri Dubois, de trouwe laquais, kreeg de opdracht om de praktische details te regelen, vervalste paspoorten, scheepstickets geboekt onder fictieve identiteiten en een appartement gehuurd in Greenwich Village, een wijk in New York bekend om zijn tolerantie voor onconventionele levensstijlen. Het oorspronkelijke plan was eenvoudig. Leopold zou in maart 1990 op een officiële diplomatieke missie naar Londen vertrekken, waar Conti hem zou opwachten. Van daaruit zouden ze samen naar Liverpool gaan en aan boord gaan van het transatlantische schip Mauretania richting New York. Eenmaal in Amerika zou Leopold zich voordoen als Louis Clément, een Europa's kunsthandelaar, terwijl Conti zijn echte naam weer zou gebruiken om zijn carrière in Amerikaanse theaters te proberen op te bouwen. Maar het lot, als een vrede toneelschrijver, had andere plannen voor de twee geliefden. In februari 1990 onderschepte een corrupte medewerker van de Belgische Post, omgekocht door de agenten van Leopold, een van de laatste brieven die de prins naar Conti stuurde. De brief, geschreven in een moment van euforie en onvoorzichtigheid, beschreef het vluchtplan volledig.
inclusief data, tijden en zelfs het nummer van de gereserveerde hut op het schip. De brief bereikte de koning op een kille februari morgen, gebracht door de chef van de Belgische inlichtingendienst zelf. Leopold las het document in stilte. Zijn gezicht werd geleidelijk donkerder met elke regel. Toen hij klaar was, bleef hij enkele minuten bewegingloos staan, als een bronzen standbeeld dat in de afgrond staarde. Uiteindelijk sprak hij slechts één woord uit: klaar. De operatie om de vlucht te voorkomen werd uitgevoerd met de meedogenloze efficiëntie die kenmerkend was voor de Belgische koning. Op 8 maart, niettemin Thesikes, 2 weken voor de geplande vertrekdatum, werd Matteo Conti gearresteerd in zijn appartement in Rome op gefabriceerde beschuldigingen van belastingfraude. Tegelijkertijd ontdekten Belgische agenten vervalste bewijzen dat de zanger betrokken was bij een Oostenrijks spionagenetwerk. Het nieuws van de arrestatie bereikte Leopold via een laconiek telegram van een koninklijke agent. De kanarie is gevangen. Hij zal niet meer zingen. De prins ontving het bericht tijdens een officieel diner in het paleis. En getuigen beschreven een verschrikkelijke transformatie. Zijn gezicht verloor alle kleur. Zijn handen begonnen hevig te trillen. En hij stond zo abrupt van tafel op dat hij een zilveren kandelaar omstootte. Die avond vond de scène plaats die aan het begin van dit verhaal werd beschreven. Leopold, opgesloten in zijn kantoor, alles wat hij te pakken kreeg, verwoestend in een uitbarsting van woede en wanhoop die door de gangen van het paleis zou echoen. Henri Dubois, die de verwoesting door het sleutelgat gadesloeg, zou jaren later beschrijven: ik heb nog nooit een man zo zien uiteenvallen. Het was alsof ik de dood van een levende ziel zag, een prins die voor mijn ogen veranderde in een schaduw van zichzelf. In de dagen die volgden, probeerde Leopold wanhopig de vrijlating van Conti te regelen. Hij gebruikte al zijn diplomatieke contacten, bood astronomische bedragen aan en deed zelfs persoonlijk een beroep op Paus Pius X tijdens een privé-audiëntie in het Vaticaan. Maar de vervalste bewijzen waren te solide en de invloed van zijn vader reikte veel verder dan de Belgische grenzen. Conti zou 8 maanden gevangen blijven, genoeg tijd om het hele steunetwerk voor de vlucht volledig te ontmantelen. De ware vreedheid van het plan van Leopold kwam echter pas volledig aan het licht in november. Matteo Conti werd plotseling vrijgelaten, zonder officiële verklaringen, alleen met een bevel tot uitzetting uit Italië. Maar toen hij in Napels aankwam om afscheid te nemen van zijn familie voor de verbanning, ontdekte hij een verwoestende realiteit. Zijn stem was vernietigd door de maandenlange gevangenschap. De arts die hem onderzocht, Dr. Giuseppe Martinelli, rapporteerde in zijn medisch dossier: de patiënt vertoont ernstige schade aan de stembanden, blijkbaar veroorzaakt door extreme stress en slechte detentieomstandigheden. Zijn zangvermogen is met ongeveer 70% verminderd, waardoor elke professionele carrière als operazanger onmogelijk is. Het nieuws van de vrijlating en de toestand van Conti bereikte Leopold via een verwoestende brief van de zanger zelf. Mijn verloren liefde, ik ben vrij in mijn lichaam, maar mijn ziel blijft gevangen in de pijn van onze scheiding. En nu ontdek ik dat de stem die je ooit betoverde voor altijd tot zwijgen is gebracht. Ik ben als een vogel zonder vleugels, een kunstenaar zonder kunst,
een man zonder toekomst. Misschien is het beter zo, welk instrument is beter dan de stilte om de tragedie uit te drukken die onze existentie is geworden. Het antwoord van Leopold bereikte de ontvanger nooit. Henri Dubois onderschepte de brief op geheime orders van de koning, die had besloten alle communicatie tussen de twee mannen definitief te verbreken. De prins bracht weken door met het wachten op een antwoord dat nooit zou komen, het zwijgen interpreteren als verlating of erger nog als dood. De winter van 1997 van tijd was de donkerste periode in Leopolds leven. Hij had niet alleen de man verloren van wie hij hield, maar ook elk perspectief op toekomstige geluk. Zijn vrouw, aartshertogin Maria Henriette, probeerde de schijn op te houden, maar de gezinsmaaltijden waren uitgegroeid tot oefeningen in ongemakkelijke stilte. De prins at mechanisch, antwoordde slechts met monosyllaben als hij werd aangesproken, zijn ogen altijd afwezig, alsof hij geesten zag die voor anderen onzichtbaar waren. De hoofdartsen begonnen zich steeds meer zorgen te maken over zijn geestelijke toestand. Van der Berg, de persoonlijke arts van de koninklijke familie, noteerde in zijn vertrouwelijke dossiers: zijn koninklijke hoogheid vertoont alle klassieke tekenen van een diepe melancholie, verlies van eetlust, chronische slapeloosheid, frequente blackouts en een algemene apathie die zich uitstrekt tot alle aspecten van zijn leven. Ik vrees dat, zonder adequate interventie, wij op weg zijn naar een compleet mentale ineenstorting. Het was tijdens deze periode van duisternis dat het eerste nieuws over Mato Conti in Amerika aankwam. De zanger was erin geslaagd om New York te bereiken via de contacten die Leopold voor zijn gevangenschap had gelegd, maar zijn poging om zijn carrière te herbouwen was een desastreuze mislukking. Zijn beschadigde stem kon zelfs geen kleinere rollen in theaters van de tweede rang meer aan. Wanhopig begon hij privé-zangles te geven aan kinderen uit de New Yorkse elite, een activiteit die nauwelijks genoeg opleverde om de huur van een klein kamertje in de Lower East Side te betalen. De brieven die Conti schreef aan vrienden in Europa, later onderschept door de Belgische inlichtingendiensten, onthulden de mate van zijn degradatie. Mijn leven hier in schaduw van wat het ooit was. Ik leer rijke kinderen aria's te zingen die ik ooit in de grootste theaters ter wereld zong. Elke valse noot die ze zingen is een dolkstoot in mijn ziel. Soms word ik midden in de nacht wakker en denk ik dat ik nog steeds op het podium van La Scala sta, maar dan overvalt de realiteit van dit ellendige bestaan mee als een ijskoude klap. Nog verontrustender was de emotionele toestand van de zanger, beschreven door zijn huisbaas, een Ierse immigrant, genaamd Margaret O'Sullivan. De heer Conti was een veel te stille huurder. Hij bracht uren zittend voor het raam door, naar de straat te kijken, zonder iets te zien. Soms hoorde ik hem 's nachts droevige melodieën neurieën, maar hij hield altijd abrupt op, alsof hij zich iets pijnlijks herinnerde. Het was een man die van binnen gebroken was, dat kon iedereen zien. Ondertussen was Leopold in België veranderd in een schim van de man die hij was geweest. Zijn deelname aan officiële evenementen was louter protocolair geworden. Hij verscheen, gaf mechanisch in hand en verdween bij de eerste gelegenheid. Buitenlandse diplomaten begonnen over verontrustende veranderingen
in zijn gedrag te rapporteren. De Britse ambassadeur, Sir Francis Bertie, schreef naar Londen: Prins Leopold is niet meer dezelfde man die ik 2 jaar geleden kende. Er is iets doden in zijn ogen, in afwezigheid van leven, die verontrustend is om te zien. De situatie werd onhoudbaar toen Leopold in juni niet simpelweg 3 dagen lang uit het paleis verdween. Hij werd gevonden in een goedkoop herbergje in de haven van Antwerpen met een baard, vuil en ogenschijnlijk probeerde hij onder een valse naam in overtocht naar Amerika te regelen. Toen de koninklijke bewakers hem terugbrachten, bood hij geen verzet, noch verklaringen. Hij keek alleen maar in het niets, als een man die niet alleen de liefde, maar ook zijn eigen identiteit had verloren. Na dit incident nam Leopold nog drastischer maatregelen om zijn zoon te controleren. De prins werd onder discreet, maar constant toezicht geplaatst. Zijn bewegingen werden gevolgd en al zijn correspondentie werd gecensureerd. Officieel maakte hij een periode van herstel door na overwerk, maar in Europese aristocratische kringen wist iedereen dat de Belgische erfgenaam een soort zenuwinzinking had gehad. Het was tijdens deze periode van gedwongen isolatie dat het nieuws aankwam dat de genadeslag zou betekenen voor Leopolds gezette gezondheid. In september 1998 werd Matteo Conti dood aangetroffen in zijn kamer in New York. Officieel werd de doodsoorzaak geregistreerd als plotselinge hartstilstand, maar brieven die in zijn bezittingen werden gevonden onthulden een veel duisterder waarheid. De laatste brief van Conti, nooit verzonden en geadresseerd aan Leopold, was een verwoestend document dat de mate van wanhoop liet zien waarin de zanger zich bevond. Mijn verloren prins, als deze brief ooit uw handen bereikt, weet dan dat ik stierf, terwijl ik u lief had, met dezelfde intensiteit als op de dag dat wij elkaar ontmoeten. Dit vrede Amerika biedt geen plaats voor mannen zoals wij, en mijn gesmoorde stem is een constant herinnering aan alles wat wij verloren hebben. Ik kan deze lege bestaan niet langer verdragen, ver van u, ver van de muziek, ver van alles wat mijn leven zin gaf. De brief ging verder met nog verontrustender details. Elke avond, voor ik ga slapen, speel ik op de piano de aria's die wij samen zongen, maar mijn stem kan de noten die ooit mijn glorie waren, niet meer bereiken. Het is alsof ze mijn ziel hebben weggerukt en slechts een leeg lichaam hebben achtergelaten om door deze vijandige wereld te zwerven. Ik verkies bij de engelen te zijn dan dit leven als dood voor te zetten. Henry Dubois, die als eerste de door de inlichtingendiensten onderschepte brief las, zou jaren later het moment beschrijven waarop hij de opdracht kreeg om Leopold over de dood van Conti te informeren. Het was een ochtend in oktober met die ijskoude wind die de winter aankondigt. Ik trof de prins in zijn vertrekken aan, nog in zijn kamerjas, naar buiten kijkend. Toen ik de woorden Matteo Conti is dood uitsprak, reageerde hij niet meteen. Hij bleef enkele minuten bewegingloos zitten, alsof hij het niet begreep. Daarna begon zijn lichaam langzaam te trillen en viel hij op zijn knieën op de grond, snikkend op een manier die ik nooit zal vergeten.
Het was het gehuil van een man die niet alleen in liefde, maar ook elke reden om verder te leven had verloren.